Oké, pas je hebt een grote bek en je hebt een kleine steek. Want ik nooit meisje. Nee, weer. Piemel in de kont en je bent zelf lekker stront. Je weet dat piemel met mijn kontje hier rond. Zo, ik kom dus rond. Zeg dat maar nu. Hij zei de vriendkant. Hé, ik wil nu. Verder. Hé, dit is klaar, kapoentje. Oh, wat in mijn schoentje. Oh, wat in mijn maatje. En de aardje. Dankjewel, Sinterklaasje. Sinterklaas is waar. Of het is niet waar. Ja, dit is wel na. Sinterklaas, de baas over alle kindjes vertellen. Gaat de grote bek, hij doet ik je nooit door de helft. Als je verkeerd is, je weet het zelf. Mijn naam is Justin. Mijn naam is Justin. Ik ga op vakantie met Kent mij mijn niet. auto. Ik ben een droom, maar mijn vader is failliet. Ja, maar je weet het niet. Hang bij mij, hang bij mij. Justin ging op vakantie, maar ik kan er niet terug. Ja, ik kan er dat. Verder. Ik ben Joos en ik ben fresh, je weet wel. Ik heb nog aan de bek, ja, maar ik doe het iedereen, het komt er wel. Alweer door de helft. Deze zijn we het heel Dit keer. Oké, jij weet het keer wat man. Ik heb Jij wat het wel is. Ik ben ook weer. Wij gaan even een YouTube-hit scoren. Oké, wel. Loop ik weer op en ik ben een drukke maat. En je weet ja, bukken als de allerbeste spitsen. Gast die de vuil, ja, onder mijn lippen. Ja, maar dat buurvloer ene flikker. Ja, ik ben gewoon mezelf vegetatief net zingen. Als je me wil klappen, doe maar niet. Ik weet je druk niet, ja, ik wil zeker keren weer. Oh! Robbie, los de camera. Doe je al, jij. Dat is op YouTube. Waarom? Wat is dit? Oh. Maar je mag hoor.